Leuk dat is just. Leuk dat is just naar mijn vlog. Ik ben op het stuit net in Ljout. Normaal ben ik eigenlijk altijd in Ljout, maar ik ben nu onderwijs. Ik ben namelijk in Duitsland. In Berlijn. Er is nog iemand mee. Zijn naam, dat let ik even in het midden. Maar eerst maar eens even in Berlijnje. We zijn nu in de U-baan. We maar even naar de zoologische garten. We moeten zelfs dus hebben. Ja, Zullen we daar in staan? Ja. Koervoerstendam? Ja. Hoe zei Jan Jelle dat ik al eerder zei van, willen we naar Koervoerstendam, dan gaan we naar Koervoerstendam. Ja, tja. Misschien is het handig om inderdaad zo, dan kun je mooi een egg. En waar staan we eruit? Koervoerstendam of die oren? Ik weet niet wat het verschil is, joh. Ja, Dat is Koervoerstendam, dat is wel heel leuk denk ik. oké, nou, dan naar Koervoerstendam. Nou, dit is een mooi drok op zitten hier. Nou, dat was het jou hier. Hey? Ik ben nu in een Bavariaans restaurant. Ik stel een aanrekening, maar wat had je aan ook? Dan zeg ik een aanrekening hier. Ik sta bij de kassa. Hij heeft 2 biertjes. Wat 12 bier gewoon. Dan even zien, want je zit op elkaar hier. 9 euro, ja. €9, zei hij. Zo, heel, dit beweert de persoon, hoe dit nou? Maar het is wat in een winkelcentrum, zo van Belgaard. Goed Belgaard, in midden in Berlijn, we gaan net in Belgaard eten. Je moet maar zo denken, als je toerist bent, dan mag je zeggen van wat je wat je hier op pad is. Het is hier op een roltrap, maar het rolt net. Zo, hier. Hallo. Stop this. Oh, stop this, why? It's not possible Ik ben zo correct ben ik een winkelcentrum uitzetten. Of uitzetten, dat ja, uitzetten is geen groot woord, maar ik mocht er net filmen. Die mensen die er al heel moeilijk worden. Ik moest die camera uitwaan en dan was dan weer net. Dan had ik maar zijn van ik keer wij. Het beste. Ja, overmachen? Nee, maar dicht. Zo, Oké. die nemen ze mee. Oké. Ze roepen maar. Ik ben haast weer thuis. Zit daar op bed. Morgen is de grote dag, de beurs. Hè? Dan maken we de stingen. Dus we gaan daar op bed en dan is het let van me, dan kan je het zien hoor. Oh, nee, het is correct dat je het zien best. Ja, vond het leuk, was mooi westje en dan was het toen kom heet van. En was in abonneren en dan het is je donker trouwens in één keer. Waar zitten we in een hotel hier, joh? Ja, dan hoentje mij en nee, jongens erbij hier en dan hoentje mij hier lachen om zo. Zo. Oh, je trouwt het net. Nou, je vertrouwt het net, nou heel apart. Gadverdamme, wat zong je trouwens?